Je weet niet hoeveel pijn dat ik heb. Kijk hoe dat ik verbrand ben. Oké, ik weet zelf ook dat de kleurverhouding van mijn gezicht en mijn nek niet klopt. Ik ben verbrand en kan geen zin voor heel mijn lichaam met smeren met foundation. Zodat matcht met mijn gezicht. Anyway, daar gaat het niet om. Mensen hebben vooroordelen over Benidorm. Het is enkel van oude mensen. Dus ik dacht, oh, ik ben koopziek. Ik mag daar rustig naartoe gaan. Niet dus. Als ik ergens ga, moet ik gewoon iets kopen. Ik kan daar niet aan doen. Het zijn veel mensen die dat hebben, trust me. Benidorm is wel een safe reisbestemming. Ik ben binnengegaan in het reisbureau. Ik heb gezegd, kies maar iets. Maakt niet uit waar. En toen als ze Benidorm zei, dacht ik van, Alice, ik ga dat niet te veel kunnen shoppen. Dat is goed. Bol, pak maar Benidorm. Een beetje op het strand liggen in plaats van te shoppen. En hier ben ik dan. Ik zit hier dus nog altijd. Ik ben geweest voor 3 volle dagen. En het is nu mijn 3e dag. En op mijn 3e dag shop ik niet. En toch heb ik al deze stuff. Like in 2 dagen. Als je wil weten waarom dat Benidorm dus niet voor oude mensen is, check dan zeker de vlogs. Oké, maar ik ga er gewoon rap aan beginnen aan mijn shoplog. Ik heb zeker 20 minuten nodig gehad voor het allemaal klaar te zetten. Om te beginnen ga ik gewoon beginnen met de grootste zak, want daar zitten de mooiste dingen in. Dus voor de mensen die niet echt geïnteresseerd zijn in de toeristische souvenirtjes, dat kun jullie wegkleien daarna. Nee, niet doen. Om te beginnen ga ik beginnen met deze zwarte tas. Fashion City. Wauw, mensen. Ik heb hem 2 keer tegengekomen, denk ik. Maar het is ook zo. Allee, het zijn meerdere winkels met een andere naam. En dat is allemaal onder één dakje, hoedje. Had kapot veel van die skirt. En de hele Philippe Plein afdeling. Hier een fotootje. En dus daar heb ik 2 dingen gekocht. Dat was een nieuwe collectie. Die was niet in korting. En die was maar €79. Dus die kon ik niet laten liggen. Wow. Kapot mooi. En die is echt groot. Mooi zachte stof. Kan echt nog veel in, vind ik. En hier is er ook zo nog een apart zakje voor uw gsm en zo in te steken. En die is echt tof. Like, ik vind hem heel leuk voor aan te komen. Zo met dat patroontje. Ik weet niet of je dat kunt zien. En dus de dag nadien ging ik terug binnen in die winkel. En had die tas dus ook in het zwart en in het beige. En ineens zag ik daar iets staan. En dat schreeuwde echt naar mij van, Bo, koop mee. Ik pas bij je handtas. Dus heb ik dat dan maar gedaan. Prachtig doosje. Kijk, gewoon een bijpassende portefeuille. Kapot mooi. En die is ziek groot. Kan daar massas veel in. €40. Er was dus nog een winkel, maar dat was iets meer een outlet. En ik kwam daar binnen, ik zag mooie dingen. En dan keek ik verder en zag ik iets en dacht ik van, oké, die gaan mee naar huis. Me, my other bag is serieus afgeprijsd. Het was ook echt een koopje. Maar kijk hoe mooi dat die is. What the fuck. Zoals dat je ziet, echt mooi. Met dat riempje is zo like dubbel. Dat vind ik wel mooi details. Met hier nog een beetje leer. Ja, omdat het dus outlet was. Deze komt van €189. En ik heb dus nog maar €99 betaald. Hè. Dat is bijna €100 korting voor een Versace tas. What the fuck. Meiden, je kunt nooit te veel handtassen en zo hebben. Echt waar, dat maakt u gewoon gelukkig. Dan gaan we naar de sneakerwinkels. De eerste dat ik hier heb is One Sneakers. Die winkel is vlak naast mijn hotel. Eigenlijk er rechtover. Super leuke winkel. Echt veel sneakers. Had er ook die afgeprijsd waren. En de nieuwste collectie van Adidas was daar binnengekomen. Was €79,95 voor dit schatje. Fucking mooi. Ik ben echt verliefd. Maar echt verliefd. Hier staat er in het klein Adidas op. Het is met een kap. Kijk op de mouw. Dat is echt mooi. Ik heb die een beetje oversized gekocht. Ik heb een medium gekocht. Dat is normaal niet oversized, een medium. Maar die vallen enorm groot. En om nog van details te spreken, onder de kap heb je nog een keer het logo. Dus oh, die is echt. Oké, next. Ik had gewoon gezegd, ik ga schoen kopen. Dus maakt niet uit hoe of wat, koop een schoen. Die winkel ook vlak bij mijn hotel. Super leuke winkel. Ook leuke kleurtjes die je niet had. En ik heb dus gewoon, ja, ik had er nog geen. Ik ga sowieso haat krijgen, dat boeit me niet. Ik hou er al super lang. En die waren ook afgeprijsd. De originele prijs weet ik niet, maar ik heb nog maar €91 betaald. Ik vond ze van kleur wel nog mooi. Like. En een van die toeristenwinkeltjes heb ik echt leuke slippers gekocht. Zulke, weet wel, met die plum, like, of dat is allemaal in. Er zijn ook nog pareltjes op. Ik heb daar in totaal maar 10 of €15 of zo voor betaald. De Douglas Part 1. Die is letterlijk ook recht over mijn hotel. Ik weet, alles is echt in één. Alles is zo dicht bij mijn hotel. Mijn hotel lag perfect gelegen. Wat heb ik in de Douglas gekocht? Ik heb me daar natuurlijk laten omkopen dat het geen naam had. En daar hadden ze deze paletjes. Best of Colors. Zogezegde trends van het afgelopen jaar. Paletje nummer 3 van had er namelijk 3. Die pigmenteren super goed. Die waren ook afgeprijsd en kwamen dus nog maar op €6. Wat dat ook echt gratis is.
dat je iets van make-up weet. Het zijn echt leuke kleurtjes. Ik heb die dus nu aangedaan. Dus je ziet, ik heb letterlijk elk kleurtje in het paletje gebruikt. En geen andere oogschaduw. Dus ik heb dus bovenaan met dat roze een beetje gedaan en dat wat groen gemengd. En onder mijn ogen dat groen gedaan. Wat heb ik nog gekocht in de Douglas? Nagellak, mooi kleurtje. €4,95 van de Douglas zelf. En zoals je ziet heb ik het aan. Want het is alweer bijna af omdat ik alweer massa's ben gaan zwemmen en zo. Nog een cadeautje voor Pieter en ik. Ik heb deze zalige gezichtsmaskers mee. Blijkbaar zijn ze echt goed. Deze is met bamboe, deze is met roos. En dus als je dat aan hebt, ja, is er daar een panda op getekend. En hier een tijger. Dus ik weet nog niet hoe dat ze er effectief uitzien in het echt. Ik ben heel benieuwd. Het laatste dat ik gekocht heb in de Douglas. Fake teeth blender. Nee, zo'n siliconen spons. Iedereen gebruikt beauty blenders. Maar eigenlijk zuigt dat je make-up op en dat wordt enorm vuil. Dat is moeilijk voor te kuisen. Je moet dat weggooien. Deze niet. Deze smeert letterlijk je make-up op. En dat is echt clean. Ik heb hem nog niet gebruikt. Maar ik heb hem daar uitgetest met van alles. Vloeibare foundation. Poeier highlight. En dat zag er allemaal echt clean as fuck uit. En dat was maar €4,99. En voor af te kuisen is dat ook zeer makkelijk. In de Pimkie heb ik een badpak gekocht. Was €24,99. En toen ik aan de kassa kwam was het random in solden. Dus heb ik nog maar €18 betaald. Super leuk. En het matcht bij mijn kleedje. Dus ja, zo'n badpakje. Next, ook van de Pimkie. Was eigenlijk een noodgeval. Ik had een riem nodig. Dus daar heb ik voor €6,99 een riem gekocht. Gewoon basic zwart. Oké, want ik gebruik altijd schoenveters. Maar ik dacht, bo, het wordt tijd dat je ook een keer een riem draagt. Dus riem. Cadeautje voor mama. Mama houdt van handtassen. Ik ook. Ik kwam binnen in de winkel en stond daarop alle handtassen aan €10. Dus heb ik eentje mee voor mama. Welke ik ook echt heel mooi vind. Als zij hem niet moet hebben, ga ik hem gewoon rotten. Had hem ook hier met een beetje grijs. Maar ik vond dat bruin mooier, warm kleur. En voor €10 kun je echt niet sukkelen. Kijk, het zit zo nog zakjes daar binnenin. Dus echt heel veel handtas en schoenenwinkels. Mensen, voor schoen, als je goedkope hatten wilt. Alles is hier aan €15. He. Het is echt zot hoe goedkoop dat hier is. Zo die schoenen en de hatten en de sandalen en zo. Echt zo met die witte zolen, die plateauzolen dan in de mode zijn. Alles aan €10 en €15. Het was hier zo'n lingeriewinkel dicht bij mijn hotel. Dus ik heb 3 strings gekocht. En in totaal heb ik maar €5,58 betaald. Oké, mijn zus wil al super lang zo'n t-shirt. Als je zo doet dat die glittertjes zo veranderen. En dus dacht ik, ga ook mijn t-shirt meedoen voor mijn broer. Ik weet niet meer hoeveel dat ze elk kosten. Maar voor alle twee samen heb ik maar €13 betaald. Dus deze ja, is zo'n strekje dat van kleur verandert. En voor mijn broer heb ik dan, omdat hij fan is van de Minions, echt een toeristen-t-shirt gepakt. Van de Minions waar dat er Benidorm onder staat. Oké, super leuk. Nog een cadeautje voor mijn broer. Mijn broer heeft petjes nodig. Ik zag deze liggen, je zot van kaars. Dat was maar €6. Dus dacht, waarom niet? Dus deze winkel, dat ze in Portugal hadden. Ik weet niet of je mijn Portugal vlog hebt gezien. Ze hebben die hier dus ook 2 keer in 1 straat. En ja, ik kwam naar binnen. En ik zag powerbanks. Echt leuke. En ik zag deze en ik dacht van, oké, die moet ik meedoen. Je kunt er 2 gsm's voor opladen. Mee opladen bedoel ik. Het lijkt zelf ook op een gsm. Het is ongeveer even groot. En dat was maar €15. Voor 2 gsm's op te laden is dat echt ook een koopje. En dan heb ik gewoon ook een bijpassende sleutellanger gekocht. Omdat die leuk is. En ik heb niet echt een leuke sleutellanger. Allee, ik heb er wel. Ik heb er al van jullie gekregen. Maar die hang ik liever aan mijn kijkermuur. Ah ja, en die sleutellanger was trouwens €2. Ah ja, had hier zo'n juwelenwinkeltje. Dat leek een beetje op de I.M. en de Six bij ons. Super mooi ding. Ook afgeprijsd. Daar heb ik deze choker gekocht. Super mooi met pareltjes. Is echt leuk als je hem aan hebt. En dat was maar €7,99. Wat dat echt wel een goede prijs is voor een kettingske. Ah ja, dat zit hier ook in de zakje. Ik ben in de supermarkt geweest. Ik heb daar een bronzer gekocht. Lijkt voor maar €3,55. Die is redelijk donker. Maar ik heb die nu dus aan. Dus deze. Je hebt hier heel veel fidget spinner winkels. Ik heb eentje speciaal voor de smeermama gekocht. Omdat smeermama is zot van BMW. 7 BMW. Haar broer ook. Haar broer heeft haar die ziekte gegeven. Ah ja, haar achtergrond is BMW. Haar gsm-hoesje is BMW. Haar profielfoto op WhatsApp is BMW. Dat is wel nog leuk. De achterkant is super skeer. Dat logo staat niet heel in het min. Maar het is eigenlijk, als je van ver kijkt, het logo van een BMW. Dus dat is wel nice. Was maar €8. Ik heb hem 2 keer gekocht. Omdat ze vonden hem zo leuk. Ik heb het op WhatsApp al getoond. Dat ik hem ook moest kopen voor haar broer. Mijn Pippi is tot van uurwerk. Maakt niet uit als ze er cheap uitzien of niet. Het was hier maar €4 voor eentje. Dus ik heb er van eerste keer 2 gekocht. Eentje in het zilver en eentje in het hout. Die in het hout vond ik wel nog mooi. Dat was zo met rood en zwart. Dus ja, €4 voor zo'n uurwerkjes. Kun je niet mee sukkelen. Dan heb ik smeermama nog meer blij gemaakt. En heb ik oorringsjes voor haar gekocht. Die ook fake zijn. Ik ga het er al bij zeggen. Ze weet dat zelf ook. Ze vindt dat niet erg.
Deze zijn van Michael Kors. Was maar €4. En dat is zodanig klein. Je ziet dat echt niet dat dat fake is. En die zijn echt wel heel cute. Ik had daar ook nog andere gezien. En ik heb gezegd tegen haar, moet ik die ook niet doen? En ze zei, ja. Die andere zijn van Chanel. Zijn ook fake. Maar het is niet dat je het echt ziet. En dat zijn dus deze. Dat was dus ook maar €4. Dus €8 voor 2 keer fake oorring. Oh, dat is ook kapot mooi. Dat was een sportwinkel. Gewoon zo, ja, basic sportwinkel. Hij had dat ook in de vorm van een kleedje. Het was redelijk basic. Ja, die t-shirt ook. Maar ik vond de t-shirt al nog leuker. Het was maar €30 van Adidas. Het is een beetje een crop top. En als je dus van dicht kijkt, is zo in streepjes. En staat het logo er hier heel subtiel op. En ik hou echt zo van subtiele details. Het was de achterkant dat mij gewoon helemaal verkocht. Kijk, dus het is een streep van boven naar beneden. En dus staat zoals bij veel dingen erop. The brand with 3 stripes in like alle talen of zo, ja, behalve in het Vlaams natuurlijk. Dan heb ik nog in de Douglas uit noodgeval een bruinversneller gekocht. Wat je dus niet moet doen, mensen, kijk naar die lelijke plekken, dat is dus door bruinversneller niet goed open te smeren. Ze zeggen, je moet dat niet open smeren, doe het wel, smeer het open. Dat was €10,99. Er zit blijkbaar sprayfactor 20 in. Niet dat het helpt van bij verbrand. Like, ik weet niet wat. Kijk. En daar zat er dus een zonnebril bij. Dat ik niet zo mooi vind. Dus mijn broer mag dat hebben. Nog een cadeautje voor hem. Uit noodgeval heb ik dan ook nog een aftersun moeten kopen. Zoals je ziet van mijn andere is helemaal op. Dat was maar €8. Ik heb voor Pieter een bieropendoender gekocht. Die is echt leuk. €4. Maar de tekst was gewoon leuk. Ik weet niet of je het kan lezen. Het staat dus op: I was in Benidorm and I thought of you. En ik ga niet liegen, dat is wel waar. Dan heb ik ook nog een ringetje gekocht. Ik vond het patroon nog redelijk leuk. En dat was maar €3. Ik zeg, ik had gewoon meedoen. Gewoon voor te kijken, gaan ze lang mee of niet. Enkelbandjes. Ik wou per se een enkelbandje. Dus ik had deze gekocht omdat dat de eerste was dat ik tegenkwam. Dat is zo gewoon in zilver met roosjes. Dat was maar €2. Dus dat is het mooiste dat er lag. Ik dacht van, Maar nadien kwam ik in de winkel en daar hadden ze veel mooiere. Dus ik had spijt dat ik die van €2 had gekocht. Met rode steentjes en met olifantjes. Dan heb ik dezelfde, maar met uiltjes en met turquoise steentjes. Deze. En dan heb ik ook nog eentje zodat ik kan gaan zwemmen. Want die andere gaat wel een beetje af. En dat is gewoon zo met pareltjes. Zo echt basic. €3,50 voor 1. Ik heb er 3 gekocht. Dus geen domme fout maken, bol. Het was €10,50 voor alle 3. Voor mijn zus, omdat ik dat petje had gekocht voor Noah. Een handtasje van Frozen, €5 maar. Is een Chinese winkeltje. Dus ja, ze kan daar al haar fidget spinners in steken als we ergens naartoe gaan. En als laatste heb ik dan nog mensen. Die snoepwinkels zijn hier heaven. Ik ga hem niet tonen. Het is echt een cute lolly. Ik heb die gekocht voor Pieter. Het staat op Marry Me. Ik vind dat gewoon heel lief. Dus mensen, als je vriendin ten huwelijk wil vragen voor maar €5, ga naar de candy stores in Benidorm. Had er ook nog met van alles van andere teksten, zoals liefste moeder, dit, dat, echt van alles. Verjaardagswensen, tot zelfs dingen van congratulations with the baby. Kun je naar Benidorm gaan met koopziekte? Nee. Is Benidorm enkel voor oude mensen? Nee. Wil je zien wat ik nog allemaal uitgestoken heb in Benidorm? Want ik heb nog meer bewijsmateriaal dat Benidorm echt perfect is voor mensen van mijn leeftijd. Check dan zeker mijn andere vlogs. De winkels zijn hier ook open tot na middernacht. Je kunt gewoon de hele dag aan het zwembad liggen. Dat voor avondeten en 's avonds gewoon zeggen van kijk, ga je shoppen. Dus bij deze ga ik dan afsluiten. Alle links staan hieronder. En dan wil ik jullie zeker nog een keer bedanken. En zeggen tot dat ik er weer zie. Met of zonder een bed vol zakjes shoppen. Doei!